Wat doe je als je wel graag jouw geloof wilt belijden, zoals dat zo mooi heet, maar dat je dit niet mag? Dan doe je het stiekem. En dat is nog niet echt bijzonder, want het wordt pas bijzonder als je dat met zo'n 150 man tegelijkertijd in een echte kerk kunt doen. Zonder dat het opvalt aan de buitenkant. Een heuse schuilkerk. Je vindt er nog een aantal in Nederland, van Zaandam tot Zutphen. En deze schuilkerk in Amsterdam is al sinds 1888 een museum. Het op één na oudste museum van de stad en het is Europees erfgoed. Vandaag duiken we de 17e eeuw in om erachter te komen hoe je dit alles ruim 200 jaar lang geheim kon houden. Nou, hier staan we in het nieuwe gedeelte van het museum. En dat is eigenlijk een nieuw pand. En dat zie je ook wel. Het is helemaal wit, modern, strak. Klopt. En dat is eigenlijk om mooi contrast te geven met waar we naartoe gaan. Naar het oude gedeelte van het museum. Dat is niet hier? En dat is niet hier. Oké. Nee, dus we gaan onder de grond. Nou ja, onder straatniveau. En dan nemen we een klein tunneltje onder het steegje hiernaast. En dan moeten we weer klimmen naar boven. En dan komen we in het oude gedeelte. Laten we gaan. Gaan we beginnen. Toch? Ja? Oké. Dus hier. Kom mee, hier gaan we naar beneden. Oké. Nou, dan komen we hier onder straatniveau. En dan gaan we hier de hoek om. En dan gaan we weer klimmen. Meteen. Maar we lopen nu dus onder de straat. Dit is eigenlijk onder de straat. Hier loopt het steegje. Ja? Dus dit is het gedeelte. Oké. En dan gaan we hier eronder Een door. ander pand in. Ja, en dan gaan we hier weer klimmen. En dan komen we in het oude gedeelte. Oh, je ziet het ook meteen. Ja, je ziet ook heel mooi de overgang. Dus we stappen nu een eeuwtje of 4 terug. Precies, we gaan terug in de tijd. Met een paar tredes. Oké. Ja. En dan ben je hier Oh, wauw. binnen in het oude gedeelte. En hier begint echt het museum. Want het is een oud pand, 17e eeuw. En het is gekocht door Jan en Lisbeth in die tijd. En die waren rijk, dus die konden dit prachtige pand kopen hier aan de gracht. En het is eigenlijk niet 1 pand, maar het zijn er eigenlijk 3. Zij kochten 3 panden. Zij kochten 3 panden. Doen we En dan duur. niet zo, maar eigenlijk in de diepte. Waarom zou je dat doen? Nou, de achterste 2 hebben ze verhuurd. Dus dat bracht ook gewoon geld op. Ja, oké. Ja, En ze hebben iets heel bijzonders gedaan hier op zolder. En daar gaan we het later over hebben. mooi. Nou, hou onze spanning. Krijg je dus zo meteen te zien. Ja. Eerst eventjes, de 2 mensen die hier woonden, die waren wel gesteld. Dus wat deden zij? Wat deden zij? Nou, Jan, die kwam eigenlijk uit Duitsland. En daar speelde van alles. Maar economisch ging het ook niet zo goed. Maar ook het hele gevecht tussen katholieken en protestanten. Alles was daar gaande. En hij was eigenlijk gewoon... Ja, we zouden het vandaag misschien wel een vluchteling noemen. En hij kwam hier op zijn 15e. Samen met zijn broer, die was 18. Maar zonder zijn ouders. En hij kwam hier dus best berooid aan. En is begonnen als bakkersknecht. En heeft zich helemaal opgeklommen tot hele rijke zakenman. Doe maar. En in welke tijd is dit? 17e eeuw. 17e eeuw. Dus het is echt zo'n 17e eeuws verhaal. Ja. Ja. En zijn vrouw kwam uit een hele rijke familie. Want haar familie die verkocht kompassen. Ja. En die dingen had je natuurlijk nodig op al die schepen. Oh, dus zij waren verzekerd van werk, wat dat betreft. Zeker, ja. Vooral hier in Amsterdam. Ja. En hij is rijk geworden met het verkopen van zijden kousen. En dat waren vooral zijden voor mannen. Maar later vroeg hij ook linnen en hij heeft ook een soort belasting geïnd op alcohol eigenlijk. Nou ja, met alles tezamen werd hij erg rijk. Gewoon zakenman. En zakenman. Ja. Hiernaast zit de ingang. En dit was eigenlijk een klein winkeltje. Maar ik dacht, ik neem je eigenlijk even mee naar hun mooiste kamer. En die is op de eerste verdieping. Laten we gaan. Ja? Ja, toch? Let goed op waar je loopt. Want het is een oud pand. Het is een beetje onlogisch. Dus we gaan echt trappetje af, trappetje op. Kom mee. Hier zie je ook een mooie voordeur. Oh, dit was de ingang. Oh, zo. Ja, en dan gaan we deze kant op. Ah. Deze kamer, daar slaan we nu even over. Oké, ik dacht dit is de mooiste kamer, maar... Nee, zeker niet. Kan nog veel mooier. Trapje af. Krijg je meteen een goed idee van het doolhof van zo'n oud pand. Waarom bedacht je dit in die tijd, joh? En voor de lange mensen, die moeten even op hun hoofd letten. Ja.
Dus Dion, kijk uit. Ja. Oh, dit is de mooiste kamer. Dit was absoluut de mooiste kamer. Dat snap ik wel. Dit werd de zaal genoemd. Dat snap ik ook. Ja, hè? En dit was eigenlijk de ontvangstkamer voor hun gasten. Het was ook de kamer waar ze hun zakendeals deden. Dus ja, hier moesten ze eigenlijk gewoon indruk maken. De schilderijen waren heel duur. Je kon er ook een beetje je kennis mee laten zien. Vooral bijbelse kennis. Maar ook spullen zoals wat je hier ziet. Porselein. Kwam in die tijd ook helemaal uit China. Ja. Dus dan kon je ook laten zien dat je een beetje een wereldfiguur was. Zo'n soort pronkkamer. Een pronkkamer. Ja, echt om een beetje indruk te maken. Oké. Ja. En dat deed je ook met de hele stijl waarin die is ingericht. Dat heet het Hollands klassicisme. Dat kan je eigenlijk heel makkelijk herkennen doordat alles altijd gespiegeld is. Dus als je omhoog kijkt, dan zie je een prachtig oud cassetteplafond. Het zijn allemaal vierkantjes. En als je dan naar de grond kijkt, dan is dat een hele mooie marmeren vloer. Oh, op die maar daar manier. een vierkantje, hier een vierkantje. Dus dan liet je ook je stijl mee zien en dat je smaak had. Dus dat was een bepaalde gedachtegang die ze hadden. Met de ramen is het dan weer niet, want dat kan niet natuurlijk. dat kan maar voor niet. de rest zoveel mogelijk. Ja. Als daar iets is, moet het daar ook. Ja. Nou is er wel één dingetje. Jan en Lisbeth die, gingen aan het eind van hun leven hartstikke failliet. En daarmee is dus alles verkocht. Dus we hebben eigenlijk helemaal niks van Jan en Lisbeth over. Ja. Geen spullen, zelfs geen portretten. En ook nooit meer kunnen terughalen of iets dergelijks. Helaas. Tot nu toe nog niet. En hoe weet je dan dat ze hebben bestaan? Ja, dat vind je wel in allerlei inventarissen en officiële stukken. Ja. En de spullen die je hier ziet, die zijn wel echt. In de zin dat ze echt 17e eeuw zijn. Maar die komen uit Amsterdam of uit het Amsterdam Museum Depot. Of uit het Rijksmuseum Depot. Oh, dus dit zijn wel echt museumstukken? Zeker. Ze komen Die echt uit de gewoon 17e eeuw. En we weten natuurlijk ook wel hoe zo'n huis er min of meer uitzag. Ja. Er zijn voorbeelden genoeg in Amsterdam? Ja. Oké. Dus het heeft er absoluut zo uitgezien. Ja. Mooi. En we hadden natuurlijk over dingen die indruk maken, zoals porselein en schilderijen. Maar er is één ding wat hier misschien nog wel het allermeeste indruk mee maakte. En dat is dit ding boven de schouw. Oh, dat kleine ding. Deze. Ik dacht de schouw aan zich. Weet je wat het is? Ja, een wapen. Ja, zo'n familiewapen. Ja. Enig idee welke families er zo'n familiewapen hadden? En dan heb ik het eigenlijk over voor de 17e eeuw. Ja, de adel, denk ik. Zeker. Neem ik aan. Ja, adellijke families. En ik had je natuurlijk net verteld dat Jan die was niet van adel. En Lisbeth ook niet. Nee, die was alleen rijk. Die was geen adel. Nee, zeker Oké. niet. Nee. Maar ze werden natuurlijk wel heel rijk. En ze hebben dit ding gewoon verzonnen en gekocht. dat kon ook gewoon. Dat kon, dat is heel typisch Nederlands. Oh, echt? Ja. Gewoon, we hebben er geen, doe het zelf wel. Nou, heel veel mensen in die 17e eeuw werden natuurlijk hartstikke rijk. Zoals Jan en Lisbeth. En je kon dat gewoon kopen, omdat we in de 17e eeuw een republiek waren. Dus we hebben natuurlijk de koning eruit geschopt. Oh, ja. En we hadden nog wel adellijke families, maar die verloren een beetje hun macht, omdat heel veel andere gewone mensen door die handel heel rijk werden. Net zo rijk als die adel. En daarmee verloren ze een beetje hun macht. Ja. En geen koning meer. Dus een republiek. En dan kon je gewoon dit soort dingen doen. Nou. Dan kon je gewoon zo'n familie maar ook, kon je gewoon kopen. Ja. En kijk, De oude klok. nou, de klok, die doet het ook nog. Maar dit ding hadden zij dus getekend en... Ze hebben het gewoon helemaal zelf verzonnen. Dus ik had het over die kompassen van Lisbeth. Ja? Nou, die hebben ze hier erin gezet. Oh ja. En er zit ook hier een hert in en daar. En dat komt omdat Jan van zijn achternaam Hartman heette. En dat sprak je eigenlijk een beetje uit als Jan Hertman. Maar ik zie wel een kroontje. Ja. Het is geen adel, maar wel een kroon. Gewoon om de draak te steken of iets. Nee, dat maakt juist indruk. Gewoon een kroon erbij. Ja, dat is bijna koninklijk. Maar dat is gewoon alleen maar... Dus ze hadden zoiets van, oké, we gaan een wapen maken. Wat maakt indruk? Weet je wat, dat zetten we er allemaal in. Het is echt een beetje nouveau riche. Ja. En dat was Nederland. En dit wapen wordt nu ook nog gebruikt? Of zijn er nog families die dit wapen nu als familiewapen hebben? Oh, dat weet ik eigenlijk niet. Ik denk haast van niet, omdat ze natuurlijk failliet zijn gegaan. Maar ze hadden wel kinderen. Dus misschien hebben die dat voortgezet. Ja, want Weet ik ik eigenlijk kan me ook voorstellen in die tijd als je zo'n wapen verzint... Ja. dat wanneer de koning terug is, dat hij denkt van... nou Ja. weet je, al die verzonnen wapens... Nee, die zijn wel min of meer gebleven. Ah, oké. Ja. Nee, Kun dit je blijft zelf, toch echt wel heel Nederlands. kun je zelf geschiedenis maken in dit geval. Ja, ik vind deze dingen altijd zo leuk. Enig idee waar die voor zijn? Ja, je zou zeggen om een ketel aan te hangen, maar die zou dan hier moeten hangen. Precies, die hangt dan meer in het midden.
Dit moet je een beetje voorstellen als je hier lekker met z'n allen aan het eten bent. Of misschien wel ook zakendeals aan het sluiten bent. Heb je hier een lekker warm vuurtje. En dan kan je zo vasthouden en dan kan je een beetje zo warmen. Of je voeten warmen. Zeker als je al eentje op hebt, dan moet je natuurlijk niet erin vallen. Oh, maar dit wordt toch ook bloedheet? Op een gegeven moment wordt het heel erg heet. Ja. Dus het hete hangijzer, volgens mij komt het gewoon daar vandaan. Ja. Ga ik jullie meenemen naar hun woonkamer en dat was tevens ook een slaapkamer. Oh, dat hadden ze toen gecombineerd. Ja. En dan nemen we het oudst niet gerestaureerde trappetje. Het was steeds spannender. Ja, hè? Nou, dat is niet deze. Gerestaureerd, oké. Ja, alle andere zijn al helemaal uitgesleten. Maar dit gaat nog goed. Ah, kijk. En hier zijn we weer aan de voorkant, dus aan de grachtenkant. En dan zie je dat het wel weer wat lichter is. Ja. Hoge ramen. Ja, hoge ramen. En dat maakt het natuurlijk heel prettig. En ik zei net al, het is een woonkamer tevens slaapkamer. Dat kan je hier zien. Hier is een prachtig bed. Oh ja, een bedstee. Ja. En heel veel mensen vinden dat gek, want ik vertel natuurlijk de hele tijd dat ze zo rijk waren. Maar dat was eigenlijk in die tijd, 17e eeuw en later ook nog wel, was dat eigenlijk heel normaal. Omdat, als je hier kijkt, deze kachel is van veel later, zo'n 18e eeuw. En je kon natuurlijk niet elk vertrek verwarmen. Want dat waren vaak nog open vuren. Oh, natuurlijk. Ja. Dus dat was gewoon efficiëntie. Dat was gewoon efficiënt. Dus je warmde eigenlijk één kamer, de woonkamer. Nou, dan sliep je daar ook. Ja. Maar ik vind voor een woonkamer hem vrij hoog liggen ook. Ja. We zitten nu op de eerste. Op de eerste. Dus we zitten boven het winkeltje. Ja. Oh, ja, oké. Ja, dat snap ik. Dus winkel beneden, boven wonen. Zoals het nu eigenlijk vaak ook nog is. Ja hoor, zeker. Dat was eigenlijk wel heel gewoon. Ja. Mooi. En zo'n bedstee, ik weet niet of je er wel vaker eentje hebt gezien. Gezien wel. Ja. Nog nooit in gelogeerd of iets, maar gezien wel, ja. Nou ja, heel veel mensen vinden ze behoorlijk klein. Ik pas er nog best wel in, denk ik. Ja, dit is 2 persoons. Maar dit is absoluut 2 persoons. Ja, dus daar sliepen we hier samen in. Heel knus. Maar ja, toen waren de mensen natuurlijk ook nog een stuk kleiner. Ja, ze hadden een beetje mijn lengte. Ja. Maar toch gaat het verhaal dat ze ook expres iets te klein maakten. Want er waren een aantal ideeën. Dat als je plat zou liggen, dan zou al het bloed naar je hoofd stijgen. En dan kon je misschien wel overlijden. Of je zou je tong in kunnen slikken, omdat je dus zo ligt. Heel lang. Ja. En er waren ook ideeën, omdat je slaapt ben je er niet helemaal bij. En dan zouden er demonen op je borst kunnen landen. En omdat je zo ligt, kunnen ze via je neus naar je hersenen en ben je bezeten. Dus dat wil je ook niet. Bijzonder. Ja, dus dat waren dan 3 redenen om een beetje zittend te gaan slapen. Oh, vandaar dat het... En dan vandaar is het ietsje te klein gemaakt. Dus dan zat je. En ik moet zeggen, je vindt het in heel veel betrouwbare bronnen. Het wordt heel veel verteld. Ik heb er altijd vraagtekens bij, want ik vind het een gek verhaal. Omdat Nederland in die 17e eeuw natuurlijk met de hele wereld in contact stond. Ja. Dus het blijft een heel gek verhaal. Maar je ziet het toch echt ook wel op schilderijen, dat ze een beetje zo zaten. Zullen we 1 schilderij doen? Ja? Er staat namelijk iemand op waarvan ik zeker weet dat je hem kent. En hij is heel belangrijk voor dit museum. Ja, ik zou zeggen Sinterklaas daarboven. Maar... Zeker. Ja, waar herken je hem aan? Ja, en zijn staf en een soort van mijter. Ja, absoluut. Maar niet de witte baard zoals we die kennen. Nou, hij heeft een... misschien is hij hier nog wat jonger. Ja, inderdaad. Ja, het is een donkere baard. Ja, we kijken hier naar een bekend schilderij. En wat je ziet is een vader met 3 dochters. Hij kijkt niet heel blij. Dat komt omdat je in die tijd hadden vrouwen, als ze wilden trouwen, een bruidsschat nodig. Oh ja. En die heeft hij niet. Dus zijn dochters kunnen niet trouwen. Maar hij kan ze eigenlijk ook niet meer zelf onderhouden. Dus hij heeft een groot probleem. Ja. Hij kijkt ook heel zorgelijk. Maar Sint-Nicolaas is de beschermheilige van kinderen. Zo kennen we hem eigenlijk, vandaar Sinterklaas. Ja. Maar ook van ongetrouwde vrouwen. Oh, ja. Dat vieren we dan niet op 5 december? Nee, dat zouden we misschien ook eens moeten gaan vieren. Maar vandaar dat je hem hier door het raam ziet komen met een hele grote zak geld. Ja. En dan kunnen ze gaan trouwen en dan is iedereen weer blij. Kijk aan. En Sint-Nicolaas is heel belangrijk voor dit museum. En waarom ga ik je boven vertellen. Oké. Ja? Nou, spannend. Nou, gaan we naar zolder. Dus elke kamer gewoon, en dat ga ik je straks vertellen. Dat ga ik je straks vertellen. Maakt het wel leuk. We bouwen het op. Zeker. Ja, sommige plekken zijn ook echt heel laag. Ja. Dus ik zie dat de cameraman best lang is. Die moet ook echt wel opletten voor zo. Ja, dat is hij wel gewend inmiddels. Nemen we nog 1 trap en dan zijn we op zolder. Kijk, een wijwaterbakje, of niet? Ja, dat is absoluut een
Ja. Ja. Oh, dus je hebt al het idee dat je... Wow. Ja. Nou, misschien als je de zolder ziet, verklaart het al iets meer de titel van het museum. Onze Lieve Heer op zolder. Zo. Wat een zolder heb je dan, joh. Gaaf, hè? Op zolder bij Jan en Liesbeth. En dit verklaart misschien ook wel een beetje waarom ze in die tijd dus 3 panden hebben gekocht. Want op zolder hebben ze het doorgetrokken. Hebben ze een muurtje weggehaald om deze prachtige kerk te bouwen. Dat je gewoon bedenkt dat beneden de winkel, Ja, redelijk klein, de slaapkamer en woonkamer in één, dat Ja. kleine slaapkamertje beneden. En dan dit is gewoon compleet anders. ja hè? Echt heel groot. Ja, het is behoorlijk groot. Maar ja, het is dus ook meer dan 1 huis. Het is gewoon Ja. echt doorgetrokken hier. Ja. Maar de vraag is natuurlijk, waarom wilden Jan en Liesbeth 3 panden om nou dit kerkje te bouwen? Ja. Dat is een goede vraag. Waarom? Want eventjes, dit is Ja. hun kerk. Ja. Deze hebben zij gebouwd Ja. voor eigen gebruik. Nee, ja ook. Want ze waren katholiek. Ja. Maar we hebben het over de 17e eeuw. Dus Nederland was in de 17e eeuw officieel protestants. Dat gebeurde allemaal al in de 16e eeuw. Is dat het Luther-Calvijn verhaal? Ook. Onder ja. andere de reformatie? Reformatie. Ja. Ja, de hele reformatie vindt plaats in de 16e eeuw. Dat is dat grote gevecht tussen katholieken en protestanten. En protestanten waren eigenlijk mensen die gingen protesteren tegen de kerk. En dat was toentertijd de katholieke kerk. Ja. En dat werden later protestanten genoemd. Vandaar. Ja, dus je hebt op een gegeven moment de beeldenstorm. Dat is dan in 1566. Die komt ook hier, zelfs helemaal naar Amsterdam. En dan worden er allerlei beelden en schilderijen kapot gemaakt. Want daar staan bijvoorbeeld allemaal heiligen op. Of zelfs afbeeldingen van God zelf. En men las toen in de Bijbel... God mag je niet afbeelden. Maar heiligen staan ook niet in de Bijbel. Dus daar kwamen allerlei protesten tegen. Oh, zo. Oké. Ja. En dan 2 jaar later begint ook de grote opstand. De 80-jarige oorlog. En nog 10 jaar later wordt officieel Amsterdam eigenlijk als laatste ook protestant. En dan zijn we een republiek en officieel protestant. Maar, en dat is weer heel Nederlands, dan wordt het katholicisme bij de wet verboden, maar officieel toegestaan. Nog een keer, bij wet verboden, maar officieel toegestaan. Ja. Dus niet gedoogd. Eigenlijk is dat Oh, gedoogdheid. oké. Ja. Dus wat nu met coffeeshops en dat soort dingen gebeurt? Ja, zo lossen wij veel problemen op. Het mag niet, maar doe maar. Nou ja, er zaten natuurlijk wel regels aan. Ja. Ja, dus wat dat inhield, is dat je het niet in het openbaar mocht belijden. Ja, dat was heel belangrijk. Dus terug naar de 17e eeuw. Jan en Liesbeth waren rijk. En die dachten, weet je wat? Wij zijn katholiek. Het is bij de wet verboden, maar officieel toegestaan. Dus wij bouwen een geheim kerkje op zolder. Voor alle katholieken hier nog in de buurt. Zodat ze toch nog hun geloof hier konden belijden. Oh zo, dus ze hebben het echt voor anderen gebouwd. Ja. Maar het leukste is, zo geheim was het niet. Het was eigenlijk een publiekelijk geheim. Dus iedereen wist dat het... Iedereen wist het. Oké. Iedereen wist dat dat hier gebouwd was. Iedereen wist dat dat hier plaatsvond. Maar je ziet het absoluut niet aan de buitenkant. Dat is natuurlijk heel belangrijk. En het was ook zo dat die katholieken, als ze hier bijvoorbeeld een mis bijwoonden, dan mochten ze absoluut niet de voordeur nemen. Nee, want dat ziet die is Want aan de dan gracht. zie je het. Dat ziet iedereen. Ja, en je kunnen ook, nou dat kan je ook wel zien, je kunt er ongeveer 150 man in. Vind ik veel. Is best veel. Ja. Dus die zouden dan allemaal op de gracht daar staan. En dat is openbaar. En dat stoorde, en je mocht het gewoon niet zien. En dan was het oké. Ja. Dus we hebben dat tunneltje genomen onder dit steegje aan de zijkant. Daar zitten dus ook zijdeuren. En daar mochten ze dan gedruppelsgewijs, 2 aan 2, als het niet opviel, konden ze naar binnen. En dan, als het vol was, konden ze beginnen. En dan degene die hier dan de diensten deed, Ja. die werd dan ook ingehuurd Ja, door Jan en Liesbeth? nou, eigenlijk een beetje andersom. Jan en Liesbeth verhuurden de kerk aan de kerk, zal ik maar zeggen. En de priester woonde hier in het achterhuis. En daar verhuurden ze het appartement ook aan.
Oh, Dus de kerk betaalde eigenlijk. Eigenlijk heel Het werd slim gewoon gehuurd. allemaal. Ja. Zij woonden lekker beneden. Ja. Redelijk, Heel fatsoenlijk. chic. Nou, echt heel chic. Ja, inderdaad. Ja. Maar zij hadden nog veel meer panden. Dat vuurden ze allemaal. Dus zij hoefde in principe niks te doen. Nou ja, ze werkte nog wel erbij. Ja, maar, oké, maar- dat waren ook inkomsten. Ja, Ja. bijzonder. Ja. Je kan het ook meteen als een katholieke kerk herkennen. Ja, we hebben orgel, altaar, banken. Ja, altaar heb je inderdaad niet bij een protestantse kerk. Maar dus ook niet alle schilderijen en de beelden bijvoorbeeld. Versieringen, dat Ja. is een groot verschil. Ja. Hebben ze hier ook zo'n beetje alles eruit gehaald wat er uit te halen viel? In welke zin? Nou, hadden ze nog veel meer wensen van nog rijkelijke? Of was het gewoon, nou, dit is gewoon... Dat weten we eigenlijk niet. Dat weten we niet, want zoveel is er niet over bekend, over Jan Elisabeth zelf. Nou, oké. Maar dit is best een rijkelijk kerkje. En het orgel is er overigens veel later ingekomen, eind 18e eeuw. Want het mocht natuurlijk allemaal niet in het openbaar. Dus het zingen, het koor stond hierboven. Dat was prima. Ik denk niet dat je dat buiten hoorde. Maar met een orgel erbij wordt het natuurlijk wel wat anders. Dus in die tijd waren de regels alweer veel soepeler. Ja. Hier zaten de rijken, helemaal vooraan bij het altaar. Uiteraard. Dit waren de herenbanken, de notabelen, zou ik maar zeggen. Oh ja, Die moesten ze ook huren voor 2,50 per jaar. echt? Ja, was best wel een bedrag in die tijd. Ja. En achteraan stonden dan de armen. Oh, alles vond beneden plaats? Je zegt 150 man, alles staat hier en nog daarboven enzovoort? Ja, dus hier de rijken, hier de hele rijken. Achteraan stonden de armen. Ja. Hier stond dan het koor en helemaal boven stonden de kinderen. Ook nog? Ja. En als je het leuk vindt, gaan we er even heen. Ja, nee, ja, zeker. Ja? Zeker. Oké, nou dan doen we dat. Welke... Gaan we deze kant op? Oh, die kant. Ja, Oké. want hier zit nog een trappetje. Nog één, tuurlijk. Het is dus al die tijd in gebruik geweest, tot de 19e eeuw. Zo lang nog? Ja, Als schuilkerk? ja. Of is het later ook wel echt openbaar een echte kerk geworden? Nou, als de Fransen komen, dan hebben we het over de Bataafse Republiek. Dan komt er eigenlijk weer godsdienstvrijheid. Dus dan wordt alles weer soepeler en dan kan het allemaal weer op een gegeven moment. En dan wordt er aan die kant van het museum een heel grote nieuwe katholieke kerk gebouwd. Maar dat is dan weer eind 19e eeuw. Ja, dat was Toen nog moesten een ze stuk even later. versparen. Ja. Ja. Oké. Ja, en dat is dan de nieuwe Sint-Nicolaaskerk. En als die open gaat, wordt dit meteen een museum. Ja, want dat is sinds 1888. Ja. Dus toen al hadden ze het besef, dit is heel bijzonder, dit moeten we behouden. Ja, want dat ging natuurlijk allemaal in rap tempo toen weg, toen het weer mocht. En toen is er inderdaad een katholiek groepje geweest. En die zeiden, we moeten het bewaren, dit wordt katholiek erfgoed. Dus het is meteen een museum geworden. Ja, Dus het is na het Rijksmuseum het oudste museum van Amsterdam. ja, bijzonder. Ja, maar dat houdt dus ook in dat we hebben natuurlijk gehad over... Het is, ja, Jan Elisabeth is een heel erg 17e eeuws verhaal. Maar omdat dit de hele tijd in gebruik is gebleven, tot de 19e eeuw... is dit ook heel erg 19e eeuws wat je ziet. Dus bijvoorbeeld de kleur. Als we dingen moesten restaureren, ja, dan wisten we van die tijd het meest. Dus daar hebben we het dan ook naar terug gerestaureerd. Ja, dat is het meest recent natuurlijk. Ja, precies. Dus je ziet ook gaslampjes. Nou, dat is niet 17e eeuw natuurlijk. Nou, er zit ook geen gas meer in. Nee, gelukkig, maar... uiteraard. Ja, Brandveiligheid, dus dat soort dingetjes. Ja, ja. Oké. Maar dus dit is 19e eeuw. Want Ja. tot toen was het in gebruik. En ik vraag me dan af, hoe kan het nou Ja, dat dit hele gebeuren ja. zo'n 200 jaar lang gewoon soort van geheim kon blijven? Ja, Wisten nou echt, ja, de buren hier en iedereen zag natuurlijk, daar komen mensen binnen. Iedereen wist een beetje wat er gebeurde, maar ja. hoe kan dat nou? Nou, dat was echt beleid. En, Vanuit de overheid? Vanuit de overheid. Ja. En dat is best wel uniek voor Europa. Want op andere plekken was het gewoon een moord en doodslag. Maar hier, omdat deze constructie er zo was, vielen er eigenlijk bijna geen doden. En dat is echt wel heel uniek. En was er een soort
een gedoogbeleid... waarin mensen dus toch hun geloof konden belijden. Ze werden wel onderdrukt. Want het was natuurlijk niet... Ja, in die tijd moest je wel een soort van verborgen houden. En het had ook te maken met geld. Dat is ook heel Nederlands. Want hoe meer geld je had, hoe meer vrijheden je kon permitteren. Ja, oké. Als katholiek, ja. Maar die constructie bleek te werken. Uiteindelijk. Ja. En dat heeft gewoon 200 jaar lang is dat vol gehouden. Ja. Bizar. Ja, hè? Dit is allemaal hout, of niet? Ja, voel maar. Dit lijkt marmer, maar dat is het niet. Dus, je ziet hier het ook geverfd en zo. Dus bij de schouw beneden, bij Jan Hartman, dat was absoluut echt. Oh, dat was echt? Ja, dit is nep? Ja. Aan het eind van hun leven ging Jan en Elisabeth natuurlijk failliet. Dus alles werd verkocht. En het werd toen verkocht aan een protestantse familie. En die kochten de 3 panden. En die bleven de katholieke schuilkerk, geheime kerk, hoe je het ook wil noemen, op zolder houden. En ze verhuurden het ook nog hier het achterhuis aan de priester, aan de katholieke priester. Oké. En dat zijn echt wel bijzondere constructies. Ja. Waarom zou je dat doen? Eigenlijk als protestante familie, iets wat haaks staat tegenover jouw inzichten en zo. Zeker. Toch behouden, toch... Ja. Katholieken en protestanten ook in die tijd... Nou ja, die hielden niet van elkaar. Maar toch kon dit en gebeurde dit. Zolang je het gewoon netjes huurde, geen problemen maakte. Ja, je had natuurlijk wel een prachtig pand aan de gracht. Ja. Dus dan werd dat toch gekocht en behouden. En zij hadden zoiets, we hebben inkomsten vanuit de huur, zeg maar. Ja. Mooi. Maar voor de rest van Europa keken ze daar met grote ogen naar. Dat hier kon? Ja. En was dat alleen hier of kon dat over heel Nederland? Dat kon over heel Nederland, ja. De ene bouwt miniatuurtreintjes op zolder, de ander bouwt een complete kerk voor 150 man op zolder. En hoe dat laatste in zijn werk ging, hebben we vandaag dus kunnen zien. Dank aan ons lieve heer op zolder voor de uitnodiging om hier een video te komen maken. En dank aan Oostendorp Autogroep voor de reis richting Amsterdam. Dank ook aan jou als je een petje af hebt genomen via weetjedatokweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.